Ja, de film ook. Hey, de missie van vorige week was super goed, hè? Zag je die grote gezicht? Ja. Oh. Zie je niet dat ik in gesprek ben? Heb je dat haar gezien? Deze wel op wie ze is. Eigenlijk. Mevrouw, mag ik even naar de wc? Ja, dat mag. Oké. Het is al 10 minuten geleden dat Afro naar de wc ging. Suzanne is ook weg. Echt een slecht voorgevoel. Ja, ik ook. Mevrouw, mogen we gaan? Ja. Afro's mobiel. Ik ken haar code, wacht. Oké, we hebben geen enkel spoor. Misschien kunnen we beter teruggaan. Hoor je ook iets? Ja, het kwam van daar. Wacht, Afro's sjaal. En Suzanne's tas. Afro! Suzanne, waar slaat dit op? Dit is niet wat het lijkt, luister.